Goeiedag, mijn naam is Andrea en ik wil jullie samen met mijn collega Annette iets vertellen over eetbare wilde planten. En waarom zal je wilde planten gaan eten? Nou, voedsel heeft een functie. Voedsel is bestemd als brandstof, je krijgt er energie van. Voedsel is een bouwstof. Op het moment dat er iets stuk is, dan moet het weer gemaakt worden en heb je bouwmaterialen nodig. Maar voedsel helpt jou ook om je weerstand te verhogen, om je te verdedigen tegen indringers zoals bacteriën en schimmels. Alleen de afgelopen 50, 75 jaar is de kwaliteit van het voedsel wel veranderd. Want het is allemaal steeds grootschaliger geworden. En wordt gebruik gemaakt van bestrijdingsmiddelen, kunstmest. Maar ook wordt er steeds meer in kassen geteeld. En de gewassen krijgen daardoor geen echt zonlicht te zien, maar kunstlicht. En er wordt steeds meer gekweekt op water in plaats van op vruchtbare aarde. En daarna gaat dat voedsel naar de fabriek en die bewerkt het en die voegt er nog van alles aan toe, waardoor de kwaliteit van het voedsel minder wordt. Nou, op het moment dat jouw lichaam tekort krijgt, dan kan het mankementen gaan vertonen. Nou, wat je dan kan gaan doen, is naar je voedingspatroon kijken en kijken of je er wat voedingsrijkere middelen aan toe kunt voegen. Nou, wilde planten zijn veel sterker als gekweekte gewassen. Een wilde plant die moet echt vechten voor zijn plek. Hij moet zelf indringers op een afstand houden, slakken en andere ongedierte. Hij moet zelf op zoek naar water. En uit onderzoek blijkt dat wilde planten veel meer vitamine en mineralen bevatten. Maar ook allemaal andere stofjes. Nou, uiteraard moet je wel weten welke planten je wel en niet kan eten, want niet alles is eetbaar. Nou, in dit filmpje willen we jullie een paar vrij bekende planten laten zien. Maar verdiep je er eventueel nog verder in of vraag het aan andere mensen. En we laten je graag zien wat je ermee kan doen, zodat je je gerechten wat voedingsrijker kan maken. Ik heb hier de paardenbloem en bijna alles aan de paardenbloem is eetbaar. Het blad, de wortel, de bloemetjes. Alleen het steeltje waar het bloemetje aan vast zit, moet je niet eten. Want daar zit een bepaalde stof in die wat irriterend kan werken op de maag. Maar voor de rest kan je dankbaar gebruik maken van de paardenbloem. Vooral het blad is lekker, zeker voor de bloei, want na de bloei wordt hij wat bitterder. Maar in een salade of in een stampot zou je dat kunnen gebruiken. Dat doe je gewoon een beetje snipperen naast bijvoorbeeld ook wat andijvie. Want als je alleen maar paardenbloem zou gebruiken, het blad, dan wordt het wel een beetje te bitter, denk ik. Waarom zou je dat kunnen doen? Omdat paardenbloem ontzettend veel vitamine en mineralen bevatten. Die dan weer goed zijn om ons lichaam gezond te houden. En het bloed aan te vullen, er zit vitamine C in, er zit ijzer in. Ja, dus alles om lekker gezond te blijven en gezond te worden. In de vroegere tijd maakte men heel veel gebruik van de wortel. De wortel was namelijk, zeker in de oorlog, was er gebrek aan koffie, de echte koffie. En hadden mensen ontdekt dat de wortel hiervan net zo bitter smaakt als de koffie. Dus dan groeven ze die worteltjes op, die gingen ze dan drogen in stukjes en dan roosteren. En dan maakten ze daar koffie van. Van de paardenbloem zelf kun je ook heerlijke dingen maken, zoals siroop of een gelei. Dat is heerlijke smaak heeft het, een beetje zoetig. Je kunt er ook een lekker kopje thee van zetten. Want paardenbloem kun je wel eten, maar ook gewoon een heerlijke thee van zetten. En dan neem je 1 of 2 bladeren, die doe je in wat water en heet water eroverheen. En dan laat je het trekken. Want de paardenbloemblad heeft als eigenschap dat het vocht afdrijft, maar ook het vet afdrijft. En dat kan nog wel eens helpen als je van die stevige heupen hebt, zoals ik. Dus waarschijnlijk moet ik dan toch wat meer van die thee gaan drinken.
Die roze bloemen die hier achter me groeien, die vind je in bijna de hele wereld, in alle landen. En als het deze niet is, dan vind je deze wel. Die heb ik van thuis meegenomen, want die groeit hier niet. Het is het wilgenroosje. En die naam heeft hij gekregen omdat het blad een klein beetje op die van de wilg lijkt. En het bloemetje lijkt een beetje op die van een roosje. Vandaar de naam wilgenroosje. Nou, wilgenroosjes dat zijn pioniersplanten. Die vind je vooral op plekken waar de grond verstoord is. Ze hebben een heel diep en stevig wortelgestel. En zij maken de grond eigenlijk weer klaar voor andere planten. Dus op een gegeven moment zullen ze ook weer verdwijnen. En ze houden vooral van vocht. Dus je vindt ze vooral langs sloten en op vochtige plekken. Wilgenroosje bevat heel veel vitamine C, maar ook de mineralen ijzer en calcium. En alles van de plant is eetbaar. De bloemetjes, ja, die zijn natuurlijk heel leuk, die roze bloemetjes in een salade. Maar je kunt ze ook drogen en dan kun je ze gebruiken in een theemengsel. Nou, het blad is eetbaar. Dat kun je versnipperen in een salade. Het is niet heel erg lekker, maar nou, zeg nou eerlijk, een blaadje sla, er zit ook niet zoveel smaak aan. Je moet het juist op smaak brengen met iets anders. En die zaadjes zijn echt piepklein. Je kunt ze eten, maar het is wel een hele klus om ze eruit te halen. Wat wel leuk is om te weten is dat die zaadpluisjes, die kunnen echt kilometers ver met de wind meegenomen worden. Die pluisjes die kun je wel verzamelen en daar werden vroeger kussens mee gevuld. Nou, de bladeren worden vooral in Rusland veel gebruikt voor een theemengsel en dat noemen ze de Ivan thee. En dat is gefermenteerd blad. Want vroeger, de echte thee was hartstikke duur. En toen zochten zij eigenlijk naar een alternatief. En dat vonden ze in het wilgenroosje, want dat groeit overal. Is natuurlijk hartstikke goedkoop. En hoe maakten ze dat? Ze kneusden het blad. En dan lieten ze het een paar dagen, als het ware, rotten in natte doeken. Dat legden ze gewoon op een warme plek. En na een paar dagen door dat rottingsproces, dan gingen alle cellen stuk, kwam er een bepaalde lekkere geur vrij. En na een paar dagen moest je het er dus uithalen en dan moest je het heel snel drogen, want anders ging het echt schimmelen. En dan had je dus die beroemde thee en die is nog steeds te verkrijgen. Alleen vraag ik me dan weer af, laten we dat dan allemaal weer uit Rusland komen? Want deze plant groeit hier ook dichtbij, dus we zouden het hier zelf ook kunnen doen. Alleen heb ik het zelf wel eens gedaan, maar als je niet de materialen hebt, is het wel een hele klus om dit te doen. Van de wortelstok, die wordt wel in het voorjaar klaargemaakt als asperges. Ik heb het zelf nog nooit gedaan, maar wat ik wel doe is de stelen of de wortelstok mee koken met een bouillon als ik een bouillon maak. Dus het is een hele bruikbare plant die overal te vinden is. Ik sta hier bij de vleer. En de vleer is een hele bekende struik in Nederland. Je ziet hem best wel veel in parken en langs wegen en dergelijke. Maar ook de vlier is eetbaar. Vooral dan de bessen, die zijn erg lekker. Ook wel in het voorjaar de bloesem, maar de bessen, daar kan je heerlijke dingen mee maken. Onder andere dus een siroop of een jam. Je kunt er een heerlijke taart bijvoorbeeld mee versieren. Hè? Maar het is wel zo dat de vlier heeft wel een beetje een dingetje. Je moet altijd de bessen koken.
Want anders heb je echt een probleem als je veel rauwe bessen, een paar kan wel, maar als je veel rauwe bessen zou eten of je zou van die rauwe bessen siroop gaan maken, dan heb je een probleem. Want ja, ik heb dan altijd een heel mooi voorbeeld van mijn leerling die met haar zoontje op haar schouders vlierbessen ging plukken. En hij had het mandje vast en hij deed dan iedere keer die besjes in het mandje, maar er verdwenen ook heel wat besjes in zijn mond. Dus op een gegeven moment, nou zo halverwege het plukken, toen voelde ze ineens een hele warme straal in haar nek. En had haar zoontje dus spontaan de diarree gekregen. En het kan heel snel gaan inderdaad, als je heel veel rauwe bessen eet, dat je dan ja, aan de dunne gaat. Dus wees daar wel op bedacht dat je als je met vlier iets leuks of iets lekkers wil maken, dat je hem altijd kookt. Dus dan doe je die bessen in een laagje water en dan, ja, dan kook je hem een kwartiertje ongeveer. Dat is precies wel genoeg. En dan kun je er pas innemen. En ja, die vlier die beschermt ons ja, tegen allerlei virussen en bacteriën. Daarom groeit hij ook in de herfst. Omdat hij dan ja, voorradig is om ons vast voor te bereiden op ja, als je straks weer het snotteren en hoesten en dergelijke krijgt. Dus ja, het is een heel mooi middeltje om ons te beschermen. En er zit heel veel vitamine C in en ijzer, ook weer om ons energie te geven. Want soms heb je natuurlijk wel eens dat je in de herfst een beetje bent, hè, van binnen zitten en dergelijke. Maar al die regen en wind. Dus dan ja, krijg je wat meer energie. In het voorjaar heeft hij hele mooie witte schermen, bloemetjes. En dan kun je daar ook heerlijke limonade en jam van maken. En champagne zelfs. Ik heb hier in mijn hand zevenblad, dat groeit hier achter mij. En het heeft bij mij best wel lang geduurd voordat ik zevenblad gevonden had, want ik zocht een plant met 7 blaadjes. Maar het is in 3 verdeeld, zoals je ziet. En als het goed is, is de derde, het topblad, heeft 3 blaadjes en die zijkanten 2. Zevenblad wordt door heel veel mensen tuindersverdriet genoemd. Op het moment dat je hem namelijk hebt, kom je er nooit meer vanaf. Hij heeft een heel diep wortel of een heel stevig wortelgestel. En als je het eruit gaat halen, dan elk klein stukje wat je laat zitten, dat groeit weer uit tot een nieuwe plant. En ja, je komt er eigenlijk niet van af. Zelf zou ik het niet erg vinden als ik hem in mijn tuin had. Maar dat komt misschien ook omdat ik weet wat je er allemaal mee kan. Nou, deze plant is hier ooit bewust aangeplant door de Romeinen die onze streken wilden veroveren. Want zevenblad is namelijk een voedingsgewas. Het bevat heel veel vitamine A en C. Maar ook calcium, magnesium, kalium, silicium. Dat is een opbouwende stof. En het kan gewoon als groente bereid worden. En het kan zowel rauw als gekookt worden gegeten. De jonge blaadjes die zijn rauw lekker. Er wordt heel vaak pesto van gemaakt. Maar je kunt ook, als je een broodje kaas hebt, kun je gewoon een paar blaadjes opleggen en dan kun je ze eten. Verder ja, kun je het gebruiken om soepen mee op smaak te brengen. Het smaakt een beetje ja, selderij, peterselie. Weet je, die kant moet je opdenken en daar ruikt het ook naar. Daar kan je het ook aan herkennen. Nou, het is hier ook wel bewust aangeplant door de monniken bij de abdijen. Omdat ze wisten, op het moment dat jij niet zo gezond eet, dan kan je last krijgen van je grote teen. En hoe zit dat dan? Als jij niet zo gezond eet, dan kan jouw lichaam dat niet goed afbreken. En dan blijven er kleine kristalletjes achter in je lichaam. En je lichaam bewaart die dan eigenlijk in je tenen. En ze wisten dat zevenblad, dat kon jouw bloed reinigen van die kristalletjes, waardoor je er dan geen last meer van had. En daar heeft het dan de botanische naam aan te danken. Ik ga hem niet uitspreken, want ik weet niet precies hoe ik het uit moet spreken. Ik zet het wel onder in beeld. Maar de eerste naam van zevenblad betekent geitenpoot. En dat kan te maken hebben met die voet, maar het kan ook te maken hebben de afdruk van een geit. Dat ziet er een beetje hetzelfde uit als het bloemetje
van de zevenblad. En de tweede naam van zevenblad, dat betekent pootje of voet.